is een Lady Diva-entree. Je had het begin van mijn So Extra Tour eens moeten zien. Ik kwam binnen op een wagen met 20 robotflamingo's ervoor. Zo onwerkelijk. Kijk jou nou, meid. Ik heb mijn meisje zo gemist. Kom hier. Wee. Als Royal Bee belt, antwoordt haar BFF. Zeker als ze zegt dat ze iets verrassends te vertellen heeft. Ik heb deze plek gekocht. Oh, ja? Dat klopt, Queens. Je kijkt naar je nieuwe oude Favo hangplek. Oké, maar deze plek opknappen is veel werk. En voor het geval je het vergeet, deze meid is op tournee. Kom op, Queens. We gaan allemaal samenwerken, dingen regelen. Het gaat leuk worden. Juist. Leuk. Bee, mijn leven is non-stop. Ik ben op tournee, maak muziekvideo's. En ik moet ons nieuwe album afmaken. Dat trouwens top gaat zijn. Ik bedoel, ik hou van je meid, maar ik ben te druk om een eettent te renoveren. Dat is mijn jam. Geef maar hier. Je bent lekker bezig, Neonlicious. Wacht eens, Bee. Ik snap het nog steeds niet. Ik bedoel, waarom zou een muziekproducent, mega-influencer en allround cool queen zoals jij een eettent willen runnen? Er is nog iets dat ik jullie moet vertellen. Ik heb niet alleen de eettent gekocht, ik heb het hele huis gekocht! Bedoel je het huis boven? Alles? Niet echt. Ja. Alles gekocht. Dus jullie kunnen hier slapen wanneer je maar wilt. Als je een draaiende 3-verdieping schoenenkast hebt met sneaker-etalage, dan spreken we. Ongelooflijk! Ben ik gek? Of is er plotseling een podium? Waar komt dit vandaan? Oh, ja, deze plek doet dat. Het is de laatste jaren een beetje verrassend geworden. Maakt het runnen van deze plek een stuk interessanter. Wat bedoel je met verrassend? Er was niets verrassend toen wij hier vroeger kwamen. Er gebeuren rare dingen, zoals de kamer verandert in iets anders. Of een koelkast of iets anders verdwijnt gewoon. Ja, het is een huis vol verrassingen. Wauw. Boss Queen vertelde dat niet toen ze me de plek verkocht. Ik lust nu wel een banana kale berry splash. Stoer. Nu we weten dat we deze ruimte kunnen omtoveren tot een podium, heb ik een geweldig idee voor het feest. Wil je de trailer laten zien voor je nieuwe film? Nee, we laten Lady Diva een van haar super te gekke shows geven. Hoe ga je al die robotflamingo's op dat podium krijgen? We kunnen gaan voor een wagen die wordt getrokken door robothamsters of wat dan ook. Wat zeg je ervan, Lady Diva? Even kijken of ik het snap. Eerst koop je een eettent. En nu wil je dat we alles laten vallen en komen renoveren. Daarna wil je dat we snel even een feestje organiseren. En nu wil je dat ik zing op dit feestje waarvan ik niet weet of het gaat lukken? Wacht even, Lady Diva. Ik begrijp helemaal wat je bedoelt. Maar je weet dat Bee's Heart op de juiste plaats zit. Ja, ik weet het. Ze is mijn BFF. Oh, maar ik kan je vandaag niet helpen. Ik heb vanmiddag video-opnames. Echt waar? Kun je het niet verplaatsen? Schat, het enige dat zich verplaatst, ben ik. Sorry. Hey, Lone Star. Filmen in de woestijn? Machtig goed idee, Lady Diva. Dat wordt een hele vette video. Ja, ik vind het geweldig hier. De zon, er is veel ruimte. Het is zo vredig. Nou ja, soort van. Zeg, hoe gaat het nu met jouw vriendengroep? Ik zag dat Royal Bee een foto had geplaatst van een of ander megahuis. Ik wil er niet over praten. Nou, eigenlijk wel. Maar niet echt. Oh, ik weet niet of ik erover wil praten. Na de opname heb ik een pasbeurt voor mijn nieuwe albumhoes. Dan repeteren we voor de tournee en terug in de studio voor... Oh, wacht even, is
dat? Oh, echt niet. Het lijkt erop dat ze klaar voor ons zijn, Lady Diva. Hey meid. Hi. Oh, ik ben zo blij dat je er bent. Hallo daar. Oh, mijn hemel. Je ziet er waanzinnig uit. Dit feest is te gek. Royal Bee, je hebt het echt goed gedaan. Oh yeah. Het lijkt erop dat iedereen het naar zijn zin heeft. De diva heeft het gedaan. Oh, Lady Diva, je bent er. En, oh, wow, ons BB Race-spel. Staat mijn score er nog steeds op? Ja, toen ik het zag, besefte ik wat deze groep voor mij betekent. En wat er ook met jullie gebeurt, ik wil er deel van uitmaken. Oh, mijn vriendin. Kijk, zo hoort het nou te zijn. Wij allemaal samen. Ja, daarom heb ik mijn muziekvideo hier gebracht. I can always count on you to catch my vibe. You have 100 times. So when I see you doubt your shine, like glitter on the ground at night, I wanna hear you scream. Rock to your own melody. Come on and shout it out. Say I'm a queen. Beste album, beste artiest, beste nummer van het jaar gaat naar Lady Diva. En het publiek wordt gek. En ik heb een grote trofeekast nodig. Waag het niet! Nou, ik ben een zoete kou.